Vandaag zijn we in Allombé Village in Villa Gioia, Costa Blanca. We gaan vandaag een herenhuis bekijken in dit project en een appartement. Alle appartementen hebben hier zee, zeg. En Allombé is ook eerste lijns aan de zee, aan de Middellandse Zee gelegen. Nou, we staan hier in de tuin en we gaan zo achter in de tuin gaan we kijken naar het binnenzwembad. Jacuzzi, spa, Turkse sauna. En daarna gaan we de woningen bekijken. Deze eerste fase, fase 1, is opgeleverd en uitverkocht. Fase 2, de achterste drie torens zijn in juli klaar. Daar zijn nog wel een aantal woningen beschikbaar. En deze residentie wordt ook op dit moment gebouwd hiernaast. En dat zijn ook 6 torens met een binnentuin en allemaal ook zeezicht. Dus een prachtig project. En u kunt op onze website alle informatie en plattegronden vinden. En u mag uiteraard ook altijd een e-mailtje sturen. In Allombé Village zijn verschillende appartementen te koop met 1, 2, 3 of 4 slaapkamers, penthouses en herenhuizen. En het mooie is dat alle appartementen hier in Allombé allemaal zeezicht hebben. Dus ongeacht waar het appartement gelegen is, heeft u altijd zeezicht vanaf uw terras en of vanuit uw woonkamer of keuken. De keuken is van alle gemakken voorzien, zoals koelkast, vriezer en ook heel mooi de wasmachine ingebouwd. Magnetron oven ook keurig ingebouwd. En hier hebben we ook nog een oven, het is ook allemaal van het merk Bosch en een inductiekookplaat. En in de keuken is ook de warmtepompketel aanwezig. Zoals u ziet ligt Allombé eerste lijns aan de Middellandse Zee, dus u loopt echt 1 of 2 minuten
En u kunt een verkoelende duik nemen in de zee. Of heerlijk in de Spaanse zon genieten van de warmte. In nog geen 5 minuten rijden of een kwartiertje lopen bent u hier op het prachtige witte strand aan de Middellandse Zee in Villagiosa. Heerlijk heel de dag op het strand, lekker zonnen. Er zijn heel veel leuke restaurantjes en terrasjes hier. Dus alle ruimte en alles hier om te genieten. Fijn dat u heeft gekeken en we ontmoeten u graag in Spanje met onze gratis kennismakingstrip. En ik zou zeggen, hasta pronto!